Goedenavond, het is zaterdag 14 augustus en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Grote teleurstelling bij discotheek El Toro in Goes. Ze hoorden gisteravond bij de persconferentie dat de deuren sowieso tot 1 november gesloten blijven. Ik dacht dat we september weer konden knallen, na 1,5 jaar. Ik heb hier vaker gestaan voor een lege zaal en voor de camera en elke keer heb ik toch wel een klein beetje goede hoop. Maar toen ik het bericht gisteren hoorde, de koek is bij mij ook wel een beetje op. En dat we pas in november open mogen, dat is heel erg teleurstellend. In mijn part doen ze alleen maar gevaccineerde mensen hier de El Toro binnen. Het maakt mij niet uit, maar we zijn 2 weekenden open geweest en er zijn zo weinig besmettingen uit El Toro herleid, dat ik denk van die testen voor toegang kan toch ergens wel goed gebruikt worden. En nu wordt het niet gebruikt en het kost €1 miljoen per dag. Waar de coronamaatregelen slecht nieuws bleken voor het nachtleven, mag het hoger onderwijs juist gaan versoepelen. Het betekent wel dat er nog genoeg valt uit te zoeken en te regelen bij de HZ. Dan moeten we even kijken hoe we dat dan doen en wat dat betekent voor zelftesten als die door studenten zelf bekostigd moeten worden. Wat kunnen wij daar nog in betekenen? Ik weet het niet. Gisteren heeft ook Festival Grieps besloten dat het evenement niet doorgaat dit jaar. En ook het Kick-Off Festival Zeeland, waarbij Zeeuwse studenten muzikaal het jaar konden openen, heeft een streep gezet door de plannen van september. De KNRM, die mensen in nood op het water helpt, heeft het makkelijker gemaakt om online geld te doneren. En dat is belangrijk omdat de organisatie geen subsidie krijgt en volledig afhankelijk is van giften. De KNRM in Katzand is het eerste Zeeuwse station dat een speciale online doneeractie heeft opgezet. We hebben zelf nu een actie voor Niels. Niels is in opleiding tot plaatsvervangend schipper. Zo'n opleiding kost €3000 en via die site proberen we mensen uit de buurt, maar ook anderen bij te laten dragen aan die opleiding. Nou, we hebben natuurlijk een relatief kleine groep. Heel veel mensen die hebben een vaste baan nog. Veel 9 tot 5 banen die zo overdag weg zijn. Ik heb dan de luxe positie dat ik hier in de buurt werk, een eigen bedrijf heb. Dus ik ben altijd vaak overdag in de buurt. En hebben ze gevraagd of ik plaatsvervangend schipper wilde worden. Maar niet alleen voor de opleiding van Niels is geld nodig, ook de reddingboten zijn aan vervanging toe. De KNRM staat voor vlootvernieuwing. In Zeeland betekent dat we 8 nieuwe schepen nodig hebben. Er is een bedrag van €11 miljoen voor nodig. De KNRM leeft volledig van donaties en schenkingen. Dus vandaar dat we nu extra inzetten op fondswerving. En met die crowdfund site wordt dat heel makkelijk. Inmiddels is voor de opleiding van Niels ruim €1200 opgehaald. En daar is hij blij mee. Buitenom een leuke hobby erbij is het ook het contact met andere mensen. En voornamelijk het mensen redden, mensen helpen, ik zo zeggen. Dat is wel het leukste, ik krijg er voldoening van. Even terug in de tijd op de ambachtenmarkt in Terneuzen. 31 ambachtslieden lieten hun werk zien op een van de grootste ambachtenmarkten van Nederland. We hebben hier ambachten uit heel Nederland. Er zijn erbij die komen uit Hogeveen, Raalte, Holte, Gemert. Overal komen de Eindhoven, overal komen de ambachten vandaan. Voor sommigen is het een thuiswedstrijd. Ik sta met een echt Zeeuws ambacht, het paardenmessen snijden. Vroeger, als een boerenzoon 18 jaar werd en hij kon een span paarden mennen, dan kreeg hij van zijn vader zo'n mes. Het uitoefenen van ambachten in Nederland dreigt in rap tempo te verdwijnen. We ervaren nu dagelijks dat er enorme tekorten zijn. En het is hartstikke interessant voor kinderen hier om met de mandenmaker wat te mogen doen. Of er zit hier ook een meneer verhuurzagen om kinderen te interesseren en te motiveren om dus echt handarbeid te verrichten in de toekomst. Op de markt lopen wel wat kinderen rond die vooral geïnteresseerd zijn in het maken van springtouwen. Omdat je dan touwtje kan springen en het lijkt me gewoon ook heel leuk om te doen. Kan je touwtjes springen en dat vind ik altijd heel mooi, die touwen. Als hij het kan, kan ik het ook waarschijnlijk. Wie weet dat de jeugd dit dan wel in de toekomst gaat overnemen. De 15 van Wolfertsdijk werd voor het laatst gelopen in 2019. Door corona ging de editie van 2020 niet door, maar nu stonden er zo'n 170 atleten aan de start. Met hier aan de kop hebben we de gedoodverfde favoriet, Roy Hoornweg. Hij miste maar op een haar na de Olympische Spelen op de marathon, maar hij is hier vandaag wel in Wolfertsdijk om het parcoursrecord aan te vallen. Bij de dames, de winnares van 2019, Samantha Luitwieler, ook vandaag aan de leiding. En zij loopt alleen en dan heeft het zwaar in die hitte. Hoornweg heeft het ook zwaar, het is ook heet. Maar hij loopt wel als beste van iedereen. En gaat dan ook deze wedstrijd winnen.
Het wordt geen parcoursrecord waar hij eigenlijk op had gehoopt. Maar er is wel de winst in de 15 van Wolfertsdijk. Ja, het was wel warm hoor. Dus, maar het was wel grappig. Ik moest onderweg een beetje aan Abdi Nageye bedenken. Tweede op te spelen en ik ken hem ook goed. En ja, dat geeft je gewoon kippenvel als je daar naar zit te kijken. En denk, die hebben het ook zwaar gehad of warm. Dus dat moet ik ook kunnen. En bij de vrouwen is Samantha Luitwieler voor de tweede keer op rij de snelste. Het is wel leuk en het is goed om jezelf te testen. Maar ja, ik heb niet per se wedstrijden echt nodig om te gaan trainen, zeg maar. Want dat vind ik toch wel leuk om te doen. Aan zee was het vanochtend al snel zonnig en het zicht was zeer goed en pas later nam de hoge bewolking uit het westen weer toe. Verder waren er landinwaarts wat stapelwolken met nog een matige wind. Dat maakte het bij het oogsten soms nog wat stoffig. Maar het was gisteren in ieder geval weer een mooie zonsondergang en ook vanavond kan dat weer gebeuren. Vannacht kan er later wellicht weer wat laaghangende bewolking ontstaan, mede door de zwakke tot matige zuidwestenwind. De minimumtemperatuur is 13 tot 15 graden. Morgenochtend is er af en toe wat zon, maar het kan dus even bewolkt en grijs zijn. Morgenmiddag raakt het gaandeweg helemaal bewolkt en morgenavond is er kans op wat regen of motregen. De maximumtemperatuur loopt uiteen van 22 tot 24 graden bij windkracht 2 tot 3, aan zee soms windkracht 4, uit zuidwest tot west opnieuw. Dat is dus nog aardig zomerweer, maar na dit weekend is het aan de wisselvallige en koele kant. Met maandag met name 's nachts en 's ochtends af en toe regen. Daarna zijn er ook weer opklaringen, maar er blijft kans op enkele regenbuien. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. En tot straks bij Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.